wij hier? Wie ben jij bij de Nije Dame, het Nije Aquaduct van Burgum. En is dit nou ijzervlechtje? Dit is de ijzervlechtje, ja. Ik doe het er hier omheen. Dan haal ik het ruit er een beetje uit. En dan knip ik hem op. Betonvlechter die maken van losse staven een constructie waar later weer beton omheen gegeven wordt. Zodat je een sterk element krijgt. Een dragend element. En wat is dan dat vlechten? Nou, dat vlechten dat is eigenlijk een beetje de naam die het kregen had door de jaren heen. Dat is de beweging zeg maar, om mij een lidstreetje die staven aan maar vast te verbinden. En dat lullige liedje tritsje, dat houdt het wel? Als het maar een aanbroekst, hè? Ja. Heel soort tritsjes. Dan houdt het wel, ja. Was er net helemaal gek van hem, hield hij hetzelfde tritsje overal omheen te dwang? Nee, dat ben we wend, hè. Wie weet ik net oors. Dat is dus werk natuurlijk, hè. En alles met de blete hand? Ja. Ja, het vlechtje wel. En dat ging goed? Ja, ik had er geen probleem mee. Ik doe het zo een tweede keer, ik had er geen probleem mee. Nee. En dan begreep ik, je doet dit al jaren en jaren en jaren. Onze familie die doet dit al verscheidene jaren. Ja, eind jaren 50 is mijn pa daarmee begonnen. Dus dat is de derde generatie. Ja, dat klopt. Maar nu ben je baas. Ja, Kerst je zelf nog wel betonvlechtje? Wat zei je toen? Kerst je zelf nog wel beton? Ik ken het zelf nog wel, ja. Ik ben als jongetje, ik begon onderaan in het werk, sjouwen en vlechten. Vies het mooi werk? Ja. Of zo is het net zo lang vol. Hoe lang heeft het al hier? Zo'n tweede keer. En hoe lang zost het nog dwang? Ik maak naar 15. Is het nog net klaar? Ik ben nog net klaar. Nee. Ik had het grootste gedeelte wel gewoon, maar ik maak naar 15. Ja. Nou, dan moest je nog maar even erop betonvlechtje. Ik ga nog even terug. Zonder je vlechtwerk bloedt niks in. Nee, bloot net zijn, nee. Dat is gebeurd. Maar dan kun je het aas en beton doorheen. Ja, mooi toch? Kun je er niks meer van Nee, zeggen. maar dat niet. Dus al je werk met in je sjochten. Niks, joh, nee. Wat is dat nou weer schande? Ja, dat is examen. Ja, dat is net door. Dat is het werk. We zullen in het beton houden, ieder zullen we net meer. Dus, Dat is ik sneu. Dat is wel een sneu, ja. Ja, de constructies zijn vaak heel mooi om te zien. En dan vervolgens dan wordt het weer één grote grijze plaat. Huh? Maar je weet dat het erin zit. Wie weet dat het erin zit? Als Beppe van mijn naam het verslag kreeg van de reis, spot ze op. Dat is geen kerel. Wat is Jouke? Hij had het hele hier nog neerdiend. Het is nevens hem mooi en net mooi in de zin van het woord. Maar het komt zo dicht bij hem, hij beleeft het. Ik lees alleen maar frisse boeken. En ik heb ik houd ik al bij. En ik heb nu 138 boeken en er zijn 357 schilders. En waarom nou juist dat Frieske boek? Ja, dat is gewoon, daar ben ik maar geboren, denk ik. Uw huid leerde vroeger al een heel soort. En nou ja, toen de man stand is, toen hebben wij winnen maar zuiden naar Buwers en daar hebben we de boeken wat verdeeld. Maar er waren een stuk of twee die hoeden helemaal in boeken. En nou, ik heb toen de meeste gekregen en ik vond ik de mooiste en dat heeft mij helemaal ontleerd zetten. Ik heb met Sanny dan net een brief geschreven dat ik haar ook zo graag nog een keer zien wil. De hoop in de ere van het been is de mem zo heilig dat je voort thuisuit allebei de wand te zullen om aan haar adres te komen. Maar joh, dat zeg ik wel eens in jouw leven een Hollandstalig boek lezen, neem ik wel. Op school. Maar van school heb ik nooit weer een Hollands boek gelezen. Nee. Altijd weer. En dan wordt nou wel eens zijn, nou, een heel mooi voor het boek.
Maar ik hoef net, nee, Hollands boek, maar ik hoef net te lezen. Nee, daar begin ik het niet zo. Maar dan word ik net steeds net goed binnen. Er zijn best wel mooie boeken bij, maar nee. Je bent een beetje eigenwijs. Nou, dat ben ik. Ja, wel twee beetjes. Ja, dat verneem ik wel eens vaker. Maar ja, ik heb nou die hobby een keer en ik wil alle Friese boeken lezen. Ik word alle 1998 ik lezen. Nou, dit is het boek. Destijds alles in. Ik op volgorde. Dit neem ik dus mooi naar de rommelmarkten en naar de kringloopwinkels. Nou ja, om te zien als ze nog net hè. Het is kijk die Friese boeken. En dat bindt mij. Ja, dat vind ik het allermooiste. En de boerenroman, dat komt misschien omdat ik van boeren kom oud ben. Is er nou ook nog een titel waarvan je zegt van ja, die heb ik ons nog net, die wil ik nog graag. Ja, het boek van Hielke Speerstra, de Oerpolder. Dat moet een heel mooi boek wezen. Maar dat heb ik nog net. Dit is jouw kans om de meesten thuis zijn om te spreken. Ja. Nou, wie dat heeft en wie het missen wil, daar hoor ik me aanbevolen, ja. I like the way you work it, no diggity, I gotta bag it up.